We zijn hier op NHL Stenden in Ljouwert en we zijn bij de Masterclass Bernenboekenweek 2023. Nou, deze masterclass bestaat al jaren en het is uitgegroeid tot een groter evenement. Dat betekent dat mensen elkaar ontmoeten, netwerken, nieuwsgierig worden, naar oren praten, maar ook nieuwsgierig naar hoe kan je Fries op een leuke, inspirerende, meertalige manier een plakje aan op die squallen. Dus om het Fries een plakje te aan, sluiten we aan bij de landelijke thema van de Bernenboekenweek bij ons thuis. En wij vertalen het dan naar bij je thuis en we zoeken Frieske Bernenboeken op om het Frieske lezen te bevorderen. Nou, wat ik mij nam van de workshop van NHL Stenden en Squallen is dat we wat lesideeën kregen hoe we met Ben bezig kunnen met Fries. En dat ze plezier kregen in het Fries eigenlijk. Wat ik mooi nam van de workshop op NHL Stenden is hoe ontzettend leuk het is om heel erg diep in een boek te gaan. We gingen daar een boek en daar waren al je lessen omheen gebouwd. Dat was eigenlijk een heel project. En dat joeg voor mij eigenlijk direct inspiratie om zelf een eigen boek uit te kiezen, een Fries boek. En daar heel diep met de benen op in te gaan. Toch eerst een keer gewoon het rustig vat te lezen en de woordjes uitlichten. En daarna meerdere lessen eromheen bouwen, zodat ze heel diep in het boek gaan en het boek echt goed kunnen leren. De Friese taal is heel belangrijk. De Friese taal dat is keppelen aan je hart. Het is keppelen aan de identiteit van een band. En als daar aandacht voor haast, ja, dan is het de band. En dan is het band groeien en daardoor ook het leren en het sociale contact. En wat ik het belangrijkste vind is dat ze leren van lezen te horen. En dat ze leren het lezen leuk te vinden in elke taal. Dus wat het nou Nederlands is, of Engels, of Fries, of Portugees. Dat ze er trots op zijn dat er boeken die heel bekend zijn in het Nederlands, ik vertaald binnen naar het Fries. En dat is net bij de Bernenboekenweek, dan is het van het Fries is het Lampke. Dat Lampje is een heel bekend boek en dat het dan naar het Fries vertaald is, dat is best wel een eer. Wat ik erbij in de Bernenboekenweek mooi aan wil wat betrekking tot Fries is gewoon de liefde voor lezen op zich. Ik ben zelf echt een lezer en ik denk altijd dat als je dat onder bij een ziel letten, dat je dat ik wil overdragen op ze. En dan hoop ik dat ik van alle jaren lezen nooit ze wij in Friesland, dus Fries is wel een stukje cultuur. En dat het ook teruggegaan wordt naar de generatie van nu. Ik praat zelf geen Fries en dat ze daar gewoon trots op zijn. Ik zou alle leerkrachten die hier nu binnen en taalcoördinatoren en leesconsulenten om aan de slag te gaan met mooie producten die we nu maken hebben. Zoek op een website, inspirerend meertalig onderwijs en daar vies alle producten, kun je gewoon downloaden en gaan aan de slag. Gebruik het spul.